Krevel. Weekend, dat wordt genieten. Het zou wel zijn. Bij Krevel is Black Friday. Geniet van kortingen tot wel min 50%. Krevel. Leef beter. Laat je slaap-DNA meten bij Sleep Life. En kies met Ergo Sleep voor een bedbodem en matras afgestemd op jouw lichaam. Sleep Life. Voelbaar beter slapen. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Volgens Statistiek Vlaanderen leefde in 2024 naar schatting 18% van de Belgen in armoede of sociale uitsluiting. In Limburg gaat het om 12%. En om die realiteit tastbaar te maken organiseert Welzijnszorg al sinds 2017 inleefweken rond armoede. Onze journalist Caroline van der Rijt doet mee aan zo'n inleefweek en moet deze week rondkomen met zo'n €70. Caroline van der Rijt, je bent journalist bij het Belang van Limburg. Laat me eerst starten met de vraag, hoe is het met jou vandaag? Ik heb kou, ik heb honger en ik ben eenzaam. Kijk, we gaan samen de podcast opnemen. Dat helpt dan toch een beetje aan de eenzaamheid. Het is een bewogen week geweest voor jou. Je geeft dat zelf ook al aan. Je leeft momenteel sinds zaterdag 15 november in armoede en je gaat dat ook nog doen tot vrijdag 21 november. Kan je misschien eerst even wat vertellen, Caroline? Waarom doe je dat eigenlijk? Om te beseffen wat armoede eigenlijk is. We horen er allemaal wel over, maar om zelf met €70 een week rond te komen, dat is toch een heel ander verhaal. En ik ben er helemaal voor gegaan. Ja, en hoe valt het je mee tot nu? Pittig. Ja, niet evident. Ik zag je gisteren ook met krakotten op de bureau zitten om te eten. Krakotten op de bureau en thuis ben ik al dagenlang paprika's aan het eten. Ja, Caroline, het lijkt me enorm confronterend zoals je aangeeft. Het is Welzijnszorg die dit organiseert. Ja, waarom doen ze dat eigenlijk? Ze zijn daar eigenlijk in 2017 mee gestart, samen met Avanza en welzijnsschakels, om eens te kijken van hoe voelt het nu om een hele week als persoon in armoede te leven? Want zij gaven al vormingen, maar dat is toch nog heel anders dan het zelf te ervaren. Dat is een hele positieve belevenis geweest destijds. En toen heeft Welzijnszorg beslist, we gaan een kant-en-klaar pakket maken waar iedereen mee aan de slag kan. Ze bedoelen dan gemeenten of organisaties. En intussen is dat Limburgse project in heel Vlaanderen verspreid. Welzijnszorg heeft het nu ook op zich genomen. Ze organiseren gemiddeld 3 à 4 inleefweken armoede in Limburg. Dit jaar was dat al het geval in Houthalen, Helchteren en Hasselt. En nu ben ik in Beringen ingestapt. Ja, en wat zijn de contouren van die inleefweek? Je leeft dus echt aan een budget van €70 per persoon de hele week lang. Je krijgt ook een aantal spelregels. Alle kasten, de keukenkasten dan en de koelkast, die gaan op slot. Je mag daar niet van gebruiken. Het enige wat je uit je eigen huis mag gebruiken is peper en zout. De rest moet je bekostigen met die €70 die je dan gekregen hebt. Nu zou je denken van oké, met €70 kan ik wel boodschappen doen. Maar zo werkt het natuurlijk niet. Elke dag krijg je ook nog een taak of een uitdaging. En daar kan soms een flinke hap uit dat budget gaan dan. Ja, vertel eens wat meer over zo'n uitdaging. Een van de uitdagingen bijvoorbeeld was, jouw kat is ziek. Wat doe je? Ga je naar de dierenarts? Blijf je toch nog thuis even wachten? Ik vond voor mezelf dat ik daarin geen keuze had. Ik heb dat gedaan omdat ik heel toevallig de dag voor de inleefweek begon met een doodzieke kat naar de dierenarts ben gegaan. Het beestje had 40 graden koorts en ik kon het natuurlijk niet over mijn hart krijgen om die zomaar te laten lijden. Aangezien ik dat gedaan heb, vond ik dat ik dat ook moest doen in de inleefweek. Maar daar stond dan wel tegenover dat van mijn budget van €70 €35 naar de dierenarts is gegaan. Ja, dus direct de helft van je budget was al weg. Direct de helft was weg. Ik mocht overleven met 35 in plaats van €70. Ja, en zo komen we natuurlijk ook tot de paprika's waar je zelf over vertelde. Dan moet je inderdaad keuzes gaan maken. Hè. Caroline, je gaf ook aan dat je voordat de week startte, dat je ook op consultatie moest bij het OCMW. En dat was best ingrijpend. Vertel eens wat meer daarover. Dat is inderdaad zo. Wij moesten, zoals dat ook in de praktijk is, moesten wij op consultatie komen bij het OCMW om aan te geven van kijk, heb ik recht op een leefloon of heb ik dat niet? Het was heel ingrijpend, vond ik, omdat je heel veel van jezelf moet blootgeven. Jouw loon, jouw schulden, heb je een lening, met wie woon je samen, welke abonnementen heb je. Dan heb ik het bijvoorbeeld ook over Netflix en dergelijke. Het nummer van de mutualiteit waarbij je bent aangesloten. Eigenlijk alles wat je als mens een beetje meemaakt in het leven. Komt ook nog bij dat je op het einde een dossier moet tekenen waarin je het OCMW de toestemming geeft om eigenlijk bij allerlei instanties na te vragen of dat allemaal wel klopt,
of je toch niet op een zwarte lijst staat, of je toch niet samenwonend bent. Dus ja, het was wel even slikken. Ja, dat kan ik geloven. Waarom doet het OCMW dat eigenlijk? Het is natuurlijk met alle goede bedoelingen, hè. Dus om te zorgen dat mensen die een leefloon verdienen, dat effectief krijgen. En ook het tegenovergestelde, mensen die onterecht een leefloon komen aanvragen, kunnen op die manier geweigerd worden. Ja, en het is natuurlijk een heel mooi initiatief van welzijnszorg. Wat is eigenlijk het doel daarachter? Ja, ik denk dat zij dus mensen willen laten ervaren hoe het echt is om in armoede te leven. Er bestaan heel veel vooroordelen daar rond in onze maatschappij. We zitten ook heel erg met het schuldmodel van mensen die in armoede zitten, zijn daar eigenlijk door hun eigen schuld in beland. Dat leeft. We hebben nu ook nog de reportage gehad van de Boursu, waarin ook weer de leefloners aan bod kwamen in een minder positief daglicht. En het is eigenlijk van welzijnszorg de bedoeling om eens, doe het dan maar eens zelf. Hè. Besef het eens dat leven van een leefloon geen luxe is, maar overleven. Ja, en dat gaat eigenlijk over dat stigma proberen te doorbreken. Zeker. Op het moment dat we deze podcast opnemen, Carolien, zit je bijna aan het einde van je inleefweek. Voordat we het daar specifiek over hebben, met welk beeld start je eigenlijk aan deze week? Ik wist wel dat het een zware week ging worden. Ik had ook een beetje schrik voor wat er allemaal op me af zou komen. Ik wist dat er uitdagingen elke dag in de box zouden belanden. Ik wist niet wat, maar ik ben er wel met heel veel enthousiasme en veel overtuiging aan begonnen. En hoe valt het je nu mee? Komt het overeen met het beeld dat je initieel had? Of hoe zit het voor jou? Het komt overeen met het beeld, maar ik ga niet zeggen dat het makkelijk is. Ja, want het gaat eigenlijk over constant keuzes maken, nadenken. Hoe heb je dat eigenlijk genavigeerd? Het is inderdaad constant keuzes maken. Ik heb ook gesproken met een ervaringsdeskundige in de armoede en die vertelde mij, het is voortdurend stress. Het is eigenlijk zo'n beetje zoals in het circus. Iemand die al die borden tegelijk moet hooghouden. Dat gevoel had hij. En ik denk dat ik dat gevoel ook wel een beetje heb gekregen. Het is kijken van, ja, heb ik nog geld om eten te kopen? Maar heb ik dan ook nog geld om andere dingen die onverwacht op mij afkomen te doen? Het is telkens puzzelen. En wat je ook heel erg doet, is je gaat, als je boodschappen gaat doen bijvoorbeeld, veel meer letten op een aantal dingen. Ten eerste kies je al de goedkoopste winkel uit. Wat je ook moest doen, of wat ik toch in elk geval moest doen, een winkel kiezen die in de buurt lag. Want elke keer als ik de auto zou nemen, moet ik kilometervergoeding betalen. Ging ook weer van mijn budget. Dus ging het naar de winkel met de fiets. Dat werd dan de Lidl en ook daar ben ik heel erg aan het kijken geweest. Een andere tip die ik van de ervaringsdeskundige had gekregen was, ga 's avonds winkelen, want dan zijn er kortingen. Dus mijn eerste zaterdag dat ik gestart ben, ik mocht niets van wat ik in huis had eten. Dus ik heb die dag heel erg gepoetst om de tijd te doen voorbijgaan tot het 's avonds was, tot ik kon gaan boodschappen doen. Ja, en dan ben je op lege maag boodschappen gaan doen. Natuurlijk, Carolien, in het verhaal dat je deze week hebt beleefd, je hebt de helft van je budget direct ook afgestaan omdat je kat ziek was. Mm-hmm. Ja, dat heeft direct een grote impact op de rest van de week, hè? Dat heeft een grote impact. Anderzijds ben ik ook wel verrast door het prijskaartje aan de kassa. Ik heb voor €12 een heleboel voedingswaren kunnen scoren. Het heeft me wel een dikke uur gekost om alles netjes uit te zoeken, maar het werkte wel. En zoals ik alles die paprika's aanhaalde, bij binnenkomen zag ik dat de paprika's afgeprijsd waren, omdat het inderdaad 's avonds laat was. Een zak van 10 paprika's meteen meegenomen, daar heb ik de hele week mee gedaan. Naast het voorbeeldje van een kat, zijn er nog onverwachte omstandigheden geweest die je bepaalde keuzes hebben doen maken? Best wel. Ik verdenk welzijnszorger trouwens van om bij mij in huis een camera te hebben gehangen. Big Brother is watching. Het verhaal van de kat hadden we al. En enkele dagen later, 's avonds had ik het zo koud, ondanks 2 vliesdekentjes, dat ik toch, atypisch wel, maar ik heb toch de verwarming een graadje hoger gezet. De volgende dag in de mailbox zit een mail. De mazoet van jouw ketel is op. Wat doe je? Bestel je een minimum hoeveelheid of zet je de verwarming uit? Ik had geen keuze, want mijn geld was op. Dus de verwarming ging uit. En dat was dan ook nog de allerkoudste dag van de week. Ze hebben dat goed uitgekozen. Dit najaar is dit de koudste week en nu mag ik een beetje afzien. Ik ben rillend naar de krant gekomen, heb hier gewerkt. En 's avonds was het 12 graden in huis. Ja. Dus ben ik opnieuw beginnen cijferen over die paar centjes die ik nog over had. En heb ik daarmee mijn elektrisch vuurtje aangezet en €2,4 van mijn budget voor elektriciteit afgetrokken.
Anders was het niet doenbaar. Ja, en zo is het de hele tijd puzzelen en hopelijk komt de kat dan ook bij jou liggen, dat het toch wat een beetje voor extra warmte zorgt. Hè? Ja. Zijn er andere instanties waar dat je in principe ook terecht zou kunnen? Zeker. In Beringen was dat bijvoorbeeld het geval bij Open Hart. Daar mochten we schoonheidsproducten en poetsproducten gaan halen. Ik heb dat persoonlijk nu niet gedaan, omdat ik ben van Hasselt. Dat zou betekenen dat ik nog eens tot Beringen moest rijden en wederom kilometers kwijt zou zijn. En ik zou dan heel voordelig poetsproducten kunnen kopen, maar dan zou mijn benzinerit dat voordeel behoorlijk naar beneden halen. En zijn er nog instanties waar dat je terecht kan? We kregen dus ook de kans om bij Sint Vincentius in Coersel een voedselpakket af te halen. Daarvoor moesten we €1 betalen. En daar is een zeer specifieke reden voor. Dat is door Sint Vincentius zo ingesteld, omdat er dan een transactie gebeurt. Zij willen dat doen zodat mensen in armoede niet het gevoel hebben, ik moet het bedelend handje uitsteken. Nee, ik ben niets gaan kopen. Ik vond dat een heel nobel idee. Ja, het gaat over die waardigheid behouden. Hè? De waardigheid behouden, dat was voor de mensen van Sint Vincentius heel belangrijk. En ze gaan daar ook heel mooi mee om. Ja, want dat is natuurlijk een andere bijkomstigheid bij armoede. Daar hebben we het eigenlijk vaak niet over. Het is niet gemakkelijk om in armoede te leven, los van het financiële aspect zelf. Hè? Het is helemaal niet gemakkelijk. Dat is ook wat we hoorden van de mensen bij de voedselbedeling. Die eerste keer zo'n voedselpakket gaan afhalen is voor heel veel mensen veel schaamte. Die drempel die is torenhoog voor hen. En ik begrijp dat ook wel. Want ja, ze passeren in een straat waar vrienden, buren, kennissen hen ook kunnen zien. En het blijft toch nog altijd een beetje een taboe dat iemand leeft van een voedselpakket. Caroline, ik ben ook heel erg benieuwd. We hebben het er net al over het stukje schaamte gehad, onder andere. Maar welke impact heeft dat nu op jou gehad, leven in armoede? Ja, schaamte maakt daar ook wel deel van uit. Ik zei het daar straks al, het bezoekje aan het OCMW was confronterend. En ook die eerste keer naar een voedselbank, ook voor mij was dat raar. En in de winkel was het ook wel grappig dat mensen me begonnen aan te kijken als ik een yoghurtje vastnam en het ook weer terug neerzette, omdat het dan te duur was. En ze zagen mij ook tellen en nog eens teruggaan en nog eens de groenterayon doen, om te kijken of er toch geen groentesoort was die wel betaalbaar was. Dus ja, mensen beginnen anders naar je te kijken, had ik het gevoel. Ik weet niet of dat effectief zo is, maar je hebt dat gevoel ook wel. En dat is ook wat ik hoor van mensen in armoede die dat zelf zeggen, van wij worden een beetje als paria's behandeld. Ze zien ons niet echt staan. Of als ze ons zien staan, is het met zo'n beetje een neerkijkende blik. Ja, en natuurlijk houdt het ook wel op een of andere manier een spiegel voor, in de zin dat wij het goed hebben. Hoe was dat voor jou? Het houdt zeer intens een spiegel voor. Ik ben mezelf een paar keer tegengekomen dat ik dacht van, hier heb ik nooit over nagedacht. En hier zijn heel veel mensen die hier dagelijks, die hier elk uur bij wijze van spreken over moeten nadenken. Want ik ga nu vrijdagavond thuiskomen en ik ga mijn verwarming terug aanzetten. En daar gaat geen haar op mijn hoofd meer denken van, ga ik dat kunnen betalen? Mensen die mazoet moeten bestellen, die gaan dat wel hebben en die gaan hopen dat het geen te strenge winter wordt. Ja, en dat is natuurlijk de impact dat deze inleefweek maakt op mensen. Je hebt ook met verschillende andere mensen gesproken die hetzelfde als jou gedaan hebben. Ook de inleefweek, vertel eens wat meer daarover. We zijn met 12 gezinnen die hebben deelgenomen. Onder andere ook Schepen van Armoede, Anne-Sophie van Beringen. En zij heeft dan 2 kindjes. Ze heeft deelgenomen met haar hele gezin. 2 kindjes van 3 en 6. En ze vertelde dat het toch wel opmerkelijk confronterend en stressy was. Zo kwam haar zoontje Emiel van 6 thuis van school en die ging meteen naar de koekenkast. En dan moest ze zeggen, nee, die koekenkast blijft deze week dicht. En ze legde dan uit van, ja, jij hebt hier niet voor gekozen om deel te nemen aan die inleefweek, maar kindjes in armoede hebben ook niet gekozen om te leven in armoede. En hij begreep dat en de kinderen werken heel flink mee. Op vrijdag 21 november stopt je inleefweek. Wat neem je eigenlijk graag mee? Ja, ik ga toch vooral meenemen dat die stress overheersend kan zijn in een leven. En misschien toch ook nog meer, want ik had het al, nog meer respect voor mensen die overleven in zo'n situaties. Ja, dat is op zich zeer mooi natuurlijk. Hè. Zijn er ook nog praktische tips die je meeneemt? Het zijn eigenlijk praktische tips die ik vooral van Danny, de armoede-expert, heb gekregen. Ga winkelen 's avonds, want dan zijn er heel veel promoties en dingen die de deur uit moeten, die kunnen vervallen. Die gaan daar gaat de prijs ook nog lichtjes naar beneden. Ook zeker kijken naar de hoge en de lage schappen, want de duurste producten worden op ooghoogte gezet.
dat zijn toch wel tips die je zeker moet meenemen. Ik ben deze week ook een superfan van de huismerken geworden. En het woordje promo, ja, daar ben ik nu helemaal dol op. Ja, kan ik begrijpen. Ik denk dat het goed is dat we deze tips ook meegeven. Caroline, ik onthoud vooral dat leven in armoede iets is dat je leven volledig beheerst, omdat je eigenlijk constant zorgen en angst hebt over mogelijke onvoorziene kosten. Het is dus heel erg goed dat dergelijke inleefweken bestaan om er zo bewuster van te worden. Heel veel bedankt voor je deskundige uitleg. Wil je thuis het stuk van Caroline rond armoede lezen, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Soms verandert alles. Door één mens die het verschil durft te maken. In Game Changers gaat de gedragspsycholoog van de Lage Landen Tom de Bruyne op zoek naar die mensen. Tom de Bruyne spreekt met bijzondere gasten als Renske Leijten. Kom bij mij niet aan over de grens van de rechtsstaat. Joop van den Ende en Teun Toebes. Mijn boodschap is dus niet, ga massaal naast mensen in bed liggen. De Game Changers die je inspireren om zelf het verschil te maken. Game Changers. Luister nu de nieuwe podcast van Tom de Bruyne in je favoriete podcast-app.